40. Goeie. Ja, hoi. Waar ben je man van? Ja, we zijn een beetje gek aan tennisje. Ja, het is er toch net echt waar voor of zo? Nee, dat vonden wij ook net. Maar ja, toch maar. Muts. Toch hiermee Toch. los? Ja, ja. Ja? En Ja. waar is dan het opperhoofd die zei van nou moeten we? Ik net. Hun beiden toch. Ja. Nou, we zien eigenlijk wel dat, het is geen waar, maar goed, we moeten eruit, hè? Ja hè? Ja, ja. Ja, we moeten bewegen. Nou, we zijn wat ouder en we moeten dus bewegen. En boeten. Ja. Ja. Nou, en het is koud en het regent. Ja, maar als je we hebben heel veel lagen We aan hebben hoor. heel veel kleren aan, we hebben een muts op. Warm Ja. hoofd, het scheelt een heel stuk. Ja. Ja. Maar je doet het toch vaker, zei deze dagen? Ja, in Dat principe keer in de 3 week is het ja. weer. Ja. Ja. En wat brengt het tennissen jou? Nou, de gezelligheid, hè? Voorop. Voorop, hoor. Maar ook bewegen, wat heel, zo op zo'n manier leuk is. Hè? Leuker dan ja, in je eentje te gaan wandelen of zo. Hè? Het is veel leuker. Ja, maar deze dames, dat is een vaste... Ja, dat is vast. Ja, er is nog iemand. Maar die we doen dan wat om de beurt. Ja. Ja, hoe komen jullie hier? Nou, maar de auto. Ja, We zijn die naar de sporthal. Maar ja. Wij rieden even rond en wij zeggen fanatieke meisjes. Dus ja, dan moeten we even zien. Fanatieke mensen. Ja. Maar waar is nou het grootste talent? Oh, hebben we net. Dacht ik, ja. ja, Trientje, maar ze is Ja, 10 ja. jaar jonger. Nou, dat Daarom. Ja, daarom. Net omdat je goed... Oh, oké. Nee, Ja, nou ja. Dus je bent een beetje met de oude dames op pad. Ja, ja. Ja. Dan ze nog een beetje... Maar ze zijn wel fanatieker dan ik ben. Ja? Ja, ja. Wat ik niet tuurlijk denk ik. Ja, hè? Ja. Oh, en toch onder druk. Ja, ja, ja. Ja, want je dan liedjes in de steek. Hè? Als die in een hart zit, dan leurde maar 3 uur. Dus dan ken je het. Hè? Dus dan wel een beetje drukker achter. Ja, het is wel een beetje... Ja, Ja. je op je... Maar ja, we hadden jas aan en allerlei laagjes. Handschoenen en Dus, en Maar muts we op. moeten net zo lang stilstaan zijn we, niet? Oh, je krijgt dat je hem vieren wilde? Ja. Ja, dan krijg je het koud dan. Oh, nou, dan is je gewoon nog even een stikje. Nou, Nou, Toch je best, hoe dames. weer de maar stand ik heb de set nu verloren. Nee, het was 40-15 denk ik. Oh. Ja. Klaar. Nou wordt het nu weg, mal.